Overtreding begaat volgens de kant. Dat gebeurt aan de linkerkant vandoor. Laat het zien, Ruud. Daar gaat hij. Komt die bal met de buitenkant van de voet. Komt er Van Basten. Basten prima aangenomen, jongen. Nou. Arriving now. That's Van Basten. It's Van Basten. It's a goal for Holland. Marco Van Basten. Van Basten. Hij zit erin. Wat een schitterende goal. En dan komt hij toe. Daar zie je het van Ruud Gullit. En daar is hij. Marco van Basten. Wat een goal. Wat een actie. Het draaien in de box. Zoals de Engelsen zeggen. In die 16 meter. Het wegdraaien op het lichaam. En dan paas. Hij zit erin. We hebben een goal gescoord. En wat een mooie zeg. Onvoorstelbaar. En al die oranje hebben op de start. We hoeven niet te verliezen van deze Duitse ploeg. De bezorgde komen het veld in. Hoe is het mogelijk? Under Mikkels, there was to be no repeat of qualifying failure. The Dutch topped their group with 6 wins out of 8, securing their place at the 1988 European Championship in Germany. The Dutch arrived at the Mungersdorfer Stadium in Cologne for their opening group game, followed by thousands of their orange-clad supporters. Their opponents were the Soviet Union, managed by the great Valery Lobanovsky. Laatste handtekening van Ruud Gullit. De bus kwam de hoek om. Ik zag u zwaaien naar de landgenoten. Ja, ik zag er een paar. Kunt u de opstelling al prijsgeven aan ons? We zijn er dit om 7:30 uit ongeveer. Ja, de opstelling die hebben ze al vrijgegeven. Ik ben hier niet degene om als commentator op te treden voor de opstelling aan te geven. Het is dus dezelfde opstelling waarmee u de laatste weken als beginopstelling bent begonnen. Dat is juist. Hoog boven Kuznetsov uit. En Koeman, dit is zijn afstand. Oh, wat een pegel. Oh. Maar verdedigen kunnen die mannen natuurlijk in het wit. Gullit's got there. Vanenburg. Gullit verlengt. Dasayev is uit zijn doel. Bosman raakt hem net niet voldoende. Wouters. Koeman ineens nemen. Gullit. Actie. En Dasayev. Prachtige actie van Ruud Gullit. En het publiek heeft het inmiddels door en scandeert de naam van Marco van Basten. Die het zo verschrikkelijk moeilijk heeft in de oranje selectie, omdat hij geen... Gidiatulin? Nee. Rats? Ineens. Oeh, ja, die hangt erin. Oh. It's a stunning goal. On the break from Vasily Rats. And when he does get them, they are very spectacular. Wat onverdiend. And the Soviets are in front. Maar wel waar. Nummer 7, Gerald Vanenburg gaat eraf. Nummer 12, Marco van Basten komt erin. Koeman. Gullit? Nee. Muren. En de druk op het doel van Dasayev wordt enorm. Maar die man is geweldig vanavond. Wouters, die weet dat Dasayev uit zijn doel is. Godverdorie zou je zeggen. Hij wil er ook niet in. Ik begin te vrezen voor een grote deceptie van een ploeg die eigenlijk de hele wedstrijd maakte, maar 1 bal om zijn oren kreeg. Iemand iets mee kan doen. Komt die bal van Van Aarle. Komt hij voor het doel. Wordt doorgekopt door Gullit. En dan gaat hij tegen de lat. We hebben ook geen geluk. Hij mag er niet in. Nee, het zit Oranje vanavond niet mee. Dat is duidelijk. We kunnen spreken van 1 afknapper. Zeker. Nu hangt alles af van de wedstrijd tegen Engeland. Er wordt scherp getraind. Vlijmscherp. De tegenstander heet Engeland en Engeland heeft in de openingswedstrijd verrassend verloren van Ierland met 1-0. 15 juni, Düsseldorf. 45.000 Nederlanders wachten in spanning af. Want nu moet het gaan gebeuren. Een nederlaag, ja dan is het afgelopen. Glenn Hoddle speelt, daar heeft u rekening mee gehouden. Nederland-Engeland. Daar zijn we vanuit gegaan, ja. Maar het maakt verder niet zoveel uit wie er speelt. De kaarten die zijn geschud en iedereen weet waar het om gaat. De artiesten die er precies wel of niet mee meedoen, ik geloof niet dat dat doorslaggevend wordt. Bij ons speelt een andere artiest vandaag, Van Basten speelt. Dat is duidelijk, ja. Wat gaat het worden in die tweede wedstrijd? In die pool waarin Nederland een nederlaag heeft.
tegen de Sovjet-Unie. En waarin het er nu dus om gaat om deze wedstrijd tegen Engeland het liefste in winst om te zetten. Check now on the lineups. Now England have made those two changes, as you said. Glenn Hoddle starts the match in place of Neil Webb, and Trevor Steven comes in. Dat is een Hoddle, maar dat is door Team de Gullit, maar dan is het toch Hoddle die hem kan spelen naar Robson. En geen buitenspel voor Lineker. En het is levensgevaarlijk, daar gaat hij. Ja hoor, oh het zit tegen de paal. Wat een fout van Koeman en van Breukelen, onvoorstelbaar. The blonde defender, it came off his head, he beat his own keeper. And Lineker hit the outside of the post. Gullit, chance for Holland. Oh, and Van Basten. Well played by Tony Adams. Seemed to be blocked by Adams. Muren. Rijkaard. Van Basten bewijst dat je beter en koelbloesiger bent. Kazarien doet niets. Hij doet niets. Hij geeft geen strafschop. Everything we've seen about the Dutch so far, both in the first match and today, they're never afraid to have a shot at goal. Wat komen we met die bal? Ja, die bal die gaat op de vuist van Chilton en Van Basten is er bijna bij. Met een schitterende vrije trap. Van Basten. Gullit in het midden, Varenburg op rechts. Daarachter nog Van Haarle. Daar is Gullit. Hoddle. Tegen de paal. Nou, we mogen niet mopperen, hè, over die eerste helft. Wat een schitterende vrije trap. Wat een gigantische knal, zeg. Van Rijkaard die een overtreding begaat volgens de. En daar gaat Gullit aan de linkerkant vandoor. Laat het zien, Ruud. Daar gaat hij. Komt die bal met de buitenkant van de voet. Komt Van Basten, Van Basten. Van Basten, prima aangenomen, jongen. Nou. Arriving now, that's Van Basten. It's Van Basten. It's a goal for Holland. Marco Van Basten. Hij zit erin! Wat een schitterende goal! En wat Jones die doet, daar zie je van Ruud Gullit! En daar is hij! Marco van Basten! Wat een goal! Wat een actie! Het draaien in de bak, zoals de Engelsen zeggen! In die 16 meter! Het wegdraaien om het lichaam! En dan paap! Hij zit erin! We hebben een goal gescoord! En wat een mooie, onvoorstelbaar! En dit is prachtig! Zo speelt hij Adam Soep en knalt hij in. Marco van Basten. Zijn wachten is beloond. Want dit is zijn succes. The run from the back out to the right wing. And Van Basten's through again. And he's round Shilton and Gary Stevens off the line. Van Basten going through a devastating spell. It's half time. Well, 1-0 to the Dutch. But it could have been worse with that clearance off the line in the last seconds. 2 minuten later zit de ploeg alweer in de kleedkamer. Het doelpunt van Van Basten viel namelijk in de 43ste minuut van de eerste helft op een psychologisch belangrijk moment. Kan Nederland de aanvalsgolf van de Engelsen opvangen? Worden de tweede 45 minuten net zo boeiend als de eerste 45? De tweede helft van Nederland-Engeland breekt aan met een 1-0 voorsprong. En dan voel je dat met name natuurlijk een man als Van Basten in zijn element is. Maar voorlopig aan de andere kant van het veld het balbezit bij Hoddle. Hoddle met voor zich Wouters. Geeft die bal. Die is een prima beweging, zegt Van Beursley. Maar die moet dan ook nog een keer door Van Tichelen heen. Dat lukt niet echt. En dan toch het balbezit voor Robson. Robson die 1-2 gaat hij er zomaar doorheen gaat. En is het een doelpunt. Ja! Het is toch een doelpunt. Onvoorstelbaar. Dwars door het hart van de verdediging. England are level. And Brian Robson shows the way. Beardsley played the first ball in. Robson played a 1-2. It was pushed back to him by Lineker. He carried on. Van Basten. Muren. Erwin Koeman. Kieft. Gullit van. Kieft. Beardsley. Wouters. Gullit. Van Basten niet buitenspel. Hij scoort weer! Hij scoort weer! Marco van Basten. Hij wil wel de tribune niet naar die mensen die daar juichen. Een eindeloze clutch. En dan dit. Het paasje. Is goed. Niet buitenspel trouwens. Er wordt niet gevlacht. Er wordt niet gefloten. Het telt allemaal. 2-1.
is de wedstrijd die het Nederlands voetbal lang heeft gemist. Dit zijn de echte wedstrijden. Dit is het toneel van het internationaal voetbal. Van Aarle moest inhouden, anders was hij bijna buitenspel geraakt. Hoekschop. Koeman. Heeft. Ja! Haha! Weer 3! Op weer 3, het is de derde van Basten. Als je hem nu pakt, dan ziet je snor en daar is hij dan. 3 doelpunten van Marco van Basten. Dit is het toneel waarop je je moet manifesteren en daar is hij dan. Well, it's a hat-trick. And the Dutch have surely cracked it now. The third goal from the corner kick. The near post corner flicked on by Keith. Kan dat? 4 keer? Nee. Marco van Basten krijgt het applaus. Hij zou na de oefenwedstrijd Nederland-Roemenië het erg moeilijk hebben gehad met de vraag: hoor ik hier thuis bij dit Nederlands team? Word ik gewaardeerd? Krijg ik mijn kansen? Krijg ik mijn kansen zoals ik ze zelf voel ze het kunnen hebben gezien mijn kwaliteit? Wrong at the moment. Stoppage time, and there's not much of that. Holland have beaten England by 3 goals to 1 here in Düsseldorf. The man who scored the 3 goals, brought in by Rinus Michels today, Marco van Basten, not on the pitch at the end, but on the pitch when it mattered to produce a fine personal performance. Er zal ongetwijfeld gezegd en geschreven worden, dit is het gelijk van Marco van Basten. Hij moet spelen. Als hij 3 keer doelpunten gescoord hebt in zo'n wedstrijd, heb ik er geen moeite mee. En dan kan je gewoon zien dat we een echt elftal zijn. Dat iedereen mee kan spelen als iedereen maar van elkaar, wat voor elkaar over heeft. De Ieren, dat is de outsider. Dat is de zwakste ploeg. Maar nu hebben ze gewonnen van Engeland en gelijk gespeeld tegen de Sovjet-Unie. Dus moet Nederland winnen. Maar liefst 50.000 toeschouwers uit Nederland zijn overgekomen. De grens overgetrokken met hun oranje petjes en sjaals. U heeft het al eerder gezien, de sfeer in het Parkstadion ademt oranje. In afwachting van de derde groepswedstrijd in dit Europees kampioenschap. De Republiek Ierland tegen Nederland. Alles en iedereen is rood, wit, blauw en oranje. Maar kan het Nederlands elftal deze druk aan? Erwin Koeman en Van Basten zijn er weer bij. De ploeg is ongewijzigd in vergelijking met de wedstrijd tegen Engeland. De 11 spelers die nu het veld zijn dezelfde die tegen Engeland zijn begonnen. Jawel. With fans famous for their good humour, there was always going to be a great atmosphere when Holland played the Republic of Ireland. Found by Erwin Koeman, now Van Tichelen. Schot van Van Tichelen, oh, daar verkeek Warner zich bijna op. It's well hit. Is daarbij, komt die bal, komt voor het doel, wordt gekopt inderdaad en dan gaat hij tegen de paal en dan blijft hij op de lat, nou het is niet te geloven. Wat wij een geluk hebben zeg met die paal, het is onvoorstelbaar. De kopbal van McGrath gaat op de paal, komt op de rug dan, ik geloof van Gerald Valenburg die daarbij moet staan en dan valt hij zomaar in. Blijft de bal buiten het doel van Breukelen die op het laatste moment stopt. Maar daar zwijnt Nederland. And how did it stay out? Wouters. Van Basten. Richting Gullit. En daarachter kwam Erwin Koeman. Langs de zijlijn meldt Willem Kieft zich. En hij komt ook in de ploeg. In plaats van Erwin Koeman. Van Aarle. Wouters. Ruimte voor Jan Wouters aan de rechterkant. Laat de bal liggen voor Gullit. Gullit. Wouters. Wouters. Oh, op de lat. Op de lat. Oh, wat een gevaarlijk moment. Van Tichelen. Valenburg. Bonner komt, maar kan er nooit bij. En heeft dus alle mogelijke moeite om op de terugweg deze bal nog over de lat te tikken. Nee, hij ging er vanzelf over. Nu Van Basten teruggevallen. En misschien dat we dan nu een keer die bal krijgen. Die bal die zo verlossend kan zijn. Die treffer die we nodig hebben om de kwartfinales te bereiken.
tussen twee man in. Moet even terug naar de rechterkant. Goed voor, Wouters. Weggekomen. Opgevangen Koeman. Koeman met de knal. Kieft er een hoofd. Kieft. Ja! Unlucky, maar wat geeft dat? Michels en de Ruiter vallen elkaar in de armen. 8,5 minuut voortijd. Willem Kieft. It's a goal! En die wacht op de kans om iets te laten zien in dit Europees kampioenschap. Juist hij. Het mooie is dat de aanval die hier aan vooraf gaat, de grensrechter staat te vlaggen en de scheidsrechter dat niet ziet. Dus de aanval wordt afgeslagen, die aanval dus waaruit we nu scoren, daarvoor is gevlagd. Ze zullen daar niet te lang over praten, want Nederland wint. Hallo Frank. Er komt, jongens, pas op, er komt nog meer aan. Als jullie nou in het midden blijven staan, dan hebben mijn kleren niet net. De meiden zijn al nat, Frank. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. With only 9 minutes left, Wim Kieft deflected a miss-hit shot and the Dutch would progress. Somewhat fortunately, to the last four. Holland took on West Germany in the semi-final, looking to beat their adversaries for the first time in 32 years. Men wil wraak, men wil revanche. Op alles wat we ooit tegen Duitsland hebben meegemaakt. Ich glaube, dass es sicher ein interessantes Spiel werden wird. Morgen so ein Klassiker Deutschland gegen Holland verspricht natürlich eine gewisse Attraktivität. Ja, aber die Deutschen gewinnen immer. Hè? Ich hoffe auch morgen. Ja. Wir versuchen es auf jeden Fall. Dan gaat het beginnen. 21 juni. Slechts 10.000 Nederlandse toeschouwers hebben een kaart kunnen krijgen. En daar zit men dan in het Volksparkstadion. West-Duitsland-Nederland, hoe heb jij dat toen beleefd? Vanaf de televisie en verschrikkelijk jammer voor Nederland. Wat we denk ik nu recht kunnen zetten. De Koude Oorlog begint onmiddellijk na de wedstrijd. Nederland krijgt in Hamburg slechts de beschikking over een ongelooflijk druk hotel. En Duitsland kan verscholen achter de bosjes de voorbereiding aan beginnen. Years ago, people here in Holland always wanted to talk about things that happened in history, the war. There was also the small matter of the 1974 World Cup final, when Germany beat a Holland side managed by Michels 2-1. Everybody who was older than 5 or 6 years old, who have seen or knew about the game of '74, how we were, in our opinion, we were robbed of the world title, not because of Germany did anything mean, but we have given it away. Je leest heel veel dingen in de krant en you read a lot about the 1974 story in all the newspapers. We didn't win, so of course it all comes back to Holland against Germany. You must understand that in '74 we lost a final against the Germans. Well, everybody considered us one of the best teams that played the game. For me, still, this game is the most important game I've ever played in my career. Ongewijzigde ploeg. De ploeg die perfect voetbal weer. Niet te warm, niet te koud. It is a rematch of the 1974 FIFA World Cup final. En we wachten met z'n allen op de volksliederen. Rijkaard, Kullen mag doorgaan. Dat is ook lekker voor de keeper om zo te beginnen. Koeman. Van Basten, prachtige trap weer. Over 40, 50 meter. Recht naar de goal. Nee, hij wacht even. Het setje van Kolen was net genoeg.
achter Rijkaard en Van Tichelen in de gaten houdt. Ja. Daar waren er twee op elkaar knallen. Wint de sterkste. Dat lijkt Van Breukelen te zijn. Van Basten. En Erwin Koeman. Wat een pegel zeg. Oh! Wat een knal. Tremendous shot by Koeman, just wide of the German goal. Gullit. There's his cross curling in towards Van Basten. Van Basten. And it's wide. Krijgt de ruimte niet van Kohler. Er wordt daar wel erg zwaar onderuit geschopt. Door en Imel en Kohler. Het wordt onvriendelijker. Oh, wat een gemene trap van Imel. En dan is het rust. 0-0 dus. Na 47 minuten en 18 seconden. Met nogmaals gezegd een technisch beter Nederland elftal. Onverstoorbaar kijken. Maar wat maakt het Nederland uit? We willen wraak. De eerste helft is boeiend, spannend. Maar het spektakel komt in de tweede helft. Er zijn een paar spelers in de Duitse ploeg die proberen een van de oranje mensen een gele kaart te bezorgen. En dat is niet leuk. Kijk, hij springt er nog overheen zelfs. Mil. Rijkaard die gewoon de bal verdedigt, maar wel de vrije trap tegen krijgt. Jongen, wat maakt die Mil zich druk? Waarom eigenlijk? Wouters. Jongens, die bal moet er een keer in. Klinsmann. Going past them all. Penalty given. A foul by Rijkaard on Klinsmann. Laten we eens kijken. Klinsmann. Als geen ander kan Van Breukelen zich instellen op dit soort situaties. Maar Matthäus is een ijskouwer. Terwijl de Beckenbauer heel stoïcijns kan kijken. Maar dat moet je hier in de helft van Hamburg wel zijn ook. Matthäus kijkt en past. Met zijn aanloop. Gaat nu er aanlopen. Daar komt het schot van Matthäus. Hij had hem bijna, maar dat telt niet. Het is 1-0. Absoluut onverdiend. Tremendous effort from the keeper there. Van Broekman's almost pulled that one out the back for them. The Germans took the lead in the 54th minute. Lothar Matthäus scoring from the spot after Frank Rijkaard had tripped Jurgen Klinsmann. Wat een schande is dit eigenlijk, hè? Dat dit weer kan gebeuren. Ik heb het een paar keer gezegd al. Het Nederlands elftal speelt mooi. Maar het vergeet te scoren. Terwijl Vuller een vrije trap krijgt. Hoe is dit allemaal mogelijk? Er zijn twee verzorgers in het veld. Nou, ik heb hier toch de indruk dat iemand zich verschrikkelijk aanstelt. Die groep die ook nu op het veld staat. En wat gebeurt er nu allemaal? Dan loopt de scheidsrechter er naartoe. En dan, ja, dit wordt een tumult. Het is onvoorstelbaar. Koeman, pas op. Blijf jezelf. Op eigen helft nog steeds. Gullit gaat diep, kan hij de bal krijgen? Nee, Van Basten raakt de bal kwijt. Wordt door twee man geattaqueerd. Mag doorgaan van de scheidsrechter. Dan gaat Matthäus. Die krijgt direct een cake als hij niet oppakt. Want Koeman loopt achter hem. Matthäus gaat hij scoren. Of geeft hij de bal naar rechts. Het schiet van die schiet. En dan is het bijna 2-0. Schitterende aanval. En dan staat Van Breukelen heel driftig te zijn. En krijgt een gele kaart. Het is onvoorstelbaar. Ja, we gaan het Gullit met het balbezit. Geeft hem naar Wouters. We hoeven niet te verliezen van deze Duitse ploeg. We staan allemaal achter, maar het is een fantastische wedstrijd. Er gebeurt van alles. En de stemming is enorm in het Volksparkstadion. Wouters. Van Basten weggedraaid van Kohler. Van Basten neer tegen Kohler. Je kan ook geel geven voor herhaaldelijk zondigen tegen de spelregels. Koeman, hij wil er niet in. Hoe is het nou toch mogelijk? Dus de opening maar aan de andere kant van het veld gezocht werd Van Basten die de bal aanneemt. Op de 16 meter gaat om Kohler heen. Kan hij er wat mee doen? En laat zich vallen, maar er is niks aan de hand. Ja, een penalty! Oh.
Dat is ook geen penalty. Dat is ook geen penalty. Dat is er helemaal geen penalty. But Holland were the better team, and they were back on level terms deservedly 20 minutes later. This time for the foul by Rolf van Basten. Maar als die er maar in gaat. Als die er maar in gaat, is absoluut geen penalty. We krijgen nu een hele hoop koude oorlog. Maar als hij erin gaat, staan we op gelijke hoogte. Collega Bert Nederlof durft niet te kijken. Als de bal wordt genomen, zit hij erin! We staan op gelijke hoogte! Nederland op 1-1. En nu wil ik het wel eens zien. Want nu moeten we er overheen, Bert. Ronald Koeman scoring from the spot. It's 1-1. Relief for the Dutch management, the Dutch fans and the Dutch players. Wel eens een beuk krijgt. En Wouters die zelf schiet. And an historic win for the Dutch was secured late on. Jan Wouters with the pass. Ja, naar de goal van Basten! Ja! De Basten tikt hem er ineens in. Niet op rekenen. To put the Netherlands into the final. Het Volksparkstadion is van oranje. The Germans are lying on the ground, distraught. The Dutch are celebrating as Marco van Basten gets his 4th goal of the tournament, the 2nd on the night, and what a time to get it. There's no time to recover now. And the Dutch really have only to play out the last few seconds. Oh, he's won it for the Netherlands! Van Aarle. Surely with 2 minutes to go. Rolf. Lange ballen naar voren of niet. Diegenaar kijkt het vertrok. Wouters. Bremen. Jongen, jongen, jongen. De spanningen gieren je toch door de keel. Hier in het Volksparkstadion. Het is afgelopen. Diegenaar pakt de bal. Extra time avoided. The Dutch fans went crazy. En het legioen. En dolle vreugde. Het Nederlands elftal speelde een fantastische wedstrijd hier in Hamburg. En het drama natuurlijk voor de West-Duitsers. Maar ze zijn weggespeeld door Oranje. Ruud Gullit en Rinus Michels. Ja, dan krijg je toch echt een brok van in je keel. Van dit soort plaatjes. Ronald, hoe voel je je? Fantastisch, hè? Eindelijk die Duitsers, hè? Olé! The role discipline. Every player has to know exactly U merkt, dames en heren, de Polonaise what he has to do. Koeman en Ruud Gullit. Berry. Hoe voel je je, jongen? Ja, dit is schitterend. Dit is het mooiste wat ik mee kan maken. Na zo'n seizoen en dan erop. Every player has to know exactly what extra he has to do. Frank, jongen. Hoe voel je je? Hoe voel je? Prachtig. Voel je stomme vraag? Hans zei net, ja, het was verdiend en ik heb niet gewanhoopt. Deelt u die gevoelens achteraf? Achteraf, zeker, ja. So it would be Holland against the USSR in the final. Ik kan niet meer stuk, jongens. Ik denk voor niemand. Het is echt. Je kan zien dat we als team gewoon heel sterk zijn. Holland exploded. En daar kan je gewoon niet. Daar kan je niet buitenom. De Duitsers vroegen nog of het verdiend was. Toen zeg ik, ja, ik dacht het wel. Ja, ik dacht het wel. Merkwaardig toernooi speel je eigenlijk. De eerste wedstrijd helemaal niet. We hebben al naar Engeland gesproken, 3 goals. Possingbeer, topscorer van dit toernooi, die zei al, dat is voetbal. Maar wat is voetbal dan een merkwaardig spel? Ja, nou ja, dat kan gebeuren. De ene dag ben je een grote man en dan ben je gevierd. En de andere dag dan ben je een grote eikel natuurlijk. Maar ja, dat maakt ook niet uit. Zo is het niet alleen met voetbal, zo is het met alles. Ja, ze speelden ze dus in wijze van de mat natuurlijk van dat moment. En dan gaat het erom, dan wanhoop je niet. Die zegt, ja, dat moment moet komen, dat kan niet uitblijven. We saw, imagine on the news, as we said. Goedenavond. Grote vreugde bij spelers en supporters in Hamburg, want het Nederlands voetbalelftal zit in de finale van het Europees kampioenschap. After the game, I arranged also to hire a discotheque for the entire team, and we partied the whole night long. Can you imagine, being in a tournament, go to a party, arrange a party for all the people, all the journalists, all the relatives. When you won such a semi-final against Germany, as everyone is euphoric,
en het belangrijker vond als het hele And they found that win more important than the entire tournament. It was unbelievable. So therefore, I break his back almost. You guys look so happy here. Like, because it was our final. This was the final. Rinus Michel just said, "Let's hope you had a wonderful night. But do me a favor. And is there a possibility that we, the first time in Dutch history, with the Dutch national team, that we can win a final?" Also, German journalists were coming who I knew, and it was unbelievable. The next day we flew to Munich, and then we went to a concert of Whitney Houston. No way. Yes, can you imagine? No and way. the thing is, we wanted to dance, but we were not able to dance. Plaatsen van Hamburg naar München. Daar wordt de finale van het Europees kampioenschap 1988 gespeeld. In hetzelfde stadion, maar 14 jaar eerder, Nederland verloor in de finale van het wereldkampioenschap. Gissing, maar dit is het dus echt, hè? Voor dit toernooi wel, ja. Ik blijf het steeds onvoorstelbaar vinden dat je zoveel los kan maken met het voetbalspelletje. Voor al die Nederlanders, er zouden geen kaartjes zijn, maar moet je eens kijken wat er zit. Ja, het is onvoorstelbaar, hè. Het is, Keulen is zo vrij dichtbij, maar München is echt een eind. En als je dit dan weer ziet, dan gaat er wel wat door je heen. En dan besef je dat je het alleen heel goed moet afmaken. En ik denk dat daar al die mensen recht op hebben. 2 keer eerder stond het in de finale van een groot kampioenschap. Toen was het het wereldkampioenschap in 1974 en het wereldkampioenschap in 1978. Nu eens niet tegen het gastland. Nu tegen de Sovjet-Unie. Zij zijn de pestvogels die geen kaartje hebben kunnen bemachtigen. En u weet dat hier prijzen zijn rondgegaan 3 tot 4 keer zo hoog als eigenlijk was verwacht bij de verkoop. Aleinikov. Grote aanslag van Breukelen. Rad. Savarov. Ja, in 1 gaat het dan lopen. En aan de andere kant is het voor Nederland nog een beetje hopen op een individuele actie. Nou, Van Basten, kom maar mee. Koeman in een volgebied. Weer in Belanov. Dat tegen de twijfelt wat. Lijkt een gevaarlijk spel van Belanov. En Belanov houdt de controle over de bal. Prima actie. Geeft hem door naar Litovchenko. Litovchenko bij de 16. Gaat hij daar? Is het dat? Nee, Van Breukelen met de redding. Prima aanval van de Sovjet-Unie. Binnendoor kwam de ruimte voor Litovchenko. En Hans van Breukelen pakte. Gullit gaat door. Van Basten, Gul, obstructie. Coach zegt 9 meter is bij mij anders. Nu kan het. Gullit. Tatayev. It's Hullet with a free kick. Dyersep on his toes. Voortreffelijke redding. En de hoekschop. De eerste corner voor Nederland komt van Erwin Koeman. Erwin Koeman neemt die bal. Bal wordt doorgekopt door Gullit. En wordt dan toch weggewerkt door de Sovjet-Unie. Dan is het Erwin Koeman die de bal inwerkt. Geen buitenspel. Van Basten dan helemaal vrij staan. Kan die bal komen naar Gullit. Komt die? Ja! Het is erin! Het is een goal! Het is die bal van Erwin Koeman! Dat Van Basten en het is Gullit die zijn eerste doelpunt scoort op dit Europees kampioenschap. Een fantastische goal! Tegen de verhouding in. Maar wat maakt ons dat nou uit? Helemaal niet. Want Nederland staat op 1-0. Dus zijn we
Gullit again. The Dutch have taken the lead. Gullit's there! Yes! They do lead! The man wearing the armband. Ruud Gullit with a thumping header. It's 1-0. Raak 1-0. Holland 1-0. Ruud Gullit. Koeman, hij begreep de goede kant waarop het ging, maar toch is het hier ruimte. Michalichenko, schitterend en Beledov gooit hem over. Maar wat zijn dat een knappe beweging toch van die Michalichenko. Would you believe it? One of the best finishes in the game. Rijkaard, Valenburg, alleen Van Basten daarvoor in. Nu staat hij echt zoals een Italiaanse spits, helemaal in zijn uppie. En wachten totdat er dan wat komt. Van Basten, op rechts van Aarle. Welk computergestuurd spel weet Lobanovski nog te verzinnen voor de tweede helft en kunnen zijn spelers dat uitvoeren. Van Tichelen. 1 tegen 1 wordt het. Muren. The penalty area now to volley it. Oh, I say, what a goal! Wat een goal! Wat een schitterend doelpunt! Even Michels can't believe it. Ineens bal op de patroppel. Nou, we zien het nog leven. We zien het niet in de herhaling. De bal, ik denk dat die gaat heel moeizaam voorzetten. Fantastic goal! A brilliant goal by Marco van Basten. Want waar zit hij helemaal? The tournament's top goal scorer. Ja, niet eens in beeld. Has done something truly outstanding. Van Basten's finish out of this world. That will go down as one of the great goals of a championship final. Possibly of all time. En dan zijn het de individuele krachten van dit Nederlands voetbal die hier de wedstrijd voorlopig die oranje kleur geeft. Gullit en Van Basten. Even een foutje. Oh, the ball's come back up the post. It was Belenov's effort. Tegen de paal. Nou, niet slordig worden. Erwin Koeman. It's a penalty. Van Breukelen made the mistake. It's a penalty to the Soviet Union. Ja, de hevige verwijten gaan er in de richting van Van Breukelen. Uit spelershoek. Want zo geeft hij zo'n voorsprong heel gauw weg. En Van Breukelen schijnt te zeggen van ik heb jouw rekening nog gebeld of zo. Igor Belanov. Kijken hoe hij hier tegenover staat, Hans van Breukelen. Ja, maar hij pakt hem weer. Ja, hij kende hem dus inderdaad. And the Dutch goalkeeper has made the save. A magnificent save. Goodness me. Delight for the Dutch. Are they on their way to glory here? Nog één keer vooruit. Van Tichelen, Muren. 10 jaar geleden niet goed genoeg om mee te gaan naar een wereldkampioenschap in Argentinië. De bal is vrij. De titel is voor ons. Nederland wordt Europees kampioen voetbal. The Russian team was a little better playing team. En het is Gullit die Michels zoekt. In the building up combinations, they were smoother. Hij heeft hem op de schouders. Is er meer denkbaar aan waardering dan wat hier door deze spelers gebeurt? But in the winning qualities, we were better. And one of the winning qualities is scoring goals. Ruud Gullit will take hold of the trophy. De beste voetbalploeg van Europa elftal. The Netherlands. Ja, dit is een goed stel hoor. Zo werd Nederland Europees kampioen voetbal. In de finale worden de Russen met 2-0 opzij gezet. In de halve finale is dan al aartsrivaal en gastland West-Duitsland verslagen. Wat volgt is een volksfeest zoals we dat zelden zagen. Nederland staat op zijn kop. Wat er gebeurt in het hotel, ja, dat is alleen maar een feest voor prominenten, nog niet eens voor de spelers. Er zijn zoveel mensen uitgenodigd.
die normaal net ziet, die willen van alles aanraken. Het is een beetje een vervelende dag gisteravond geweest. We zijn op een gegeven moment gevlucht ergens anders naartoe, dat was wel gezellig. Ja, meen je dat? Ja, we zijn weggegaan. Stiekem. Het was het feest der bobo's. Hè? Op het Museumplein in Amsterdam zullen de kampioenen worden gehuldigd. Maar de weg er naartoe duurt lang. Overal langs de A2 ziet het zwart van de mensen. Allemaal willen ze een glimp opvangen van hun helden. Net zagen we naast ons, en dat vind ik toch wel heel frappant, een motoragent zitten en die pinkte echt letterlijk tranen uit zijn ogen. Niet van de snelheid, want die hebben we niet, maar gewoon van ontroering, zoals het ons allemaal enorm aangrijpt wat er hier gebeurt. En kijk naar die mensen die hier zo staan, een omaatje dat staat te huilen, een kindje wat op de schouders zit, mensen die op auto's staan, bussen die gewoon midden op de weg staan, gewone stadbussen die midden op de weg staan, mensen allemaal eruit, chauffeur eruit. Ja, je kan je dit niet voorstellen. Op dat EK kwamen er natuurlijk twee hele bijzondere dingen naar voren. A, je wordt Europees kampioen, maar B, je verslaat Duitsland. En dat leefde bij zoveel mensen, natuurlijk de generatie van de oorlog, maar in de sportgeneratie natuurlijk de nederlaag van 74. En je merkte dat dat er zo uitkwam. Als de bus eindelijk in Amsterdam aankomt, wacht Rinus Michels en zijn spelers een rondvaart door de gracht. Het is een compleet gekhuis. Ja, lekker rustig, lekker rustig. Daar komt het spandoek aan. Links, de finale was dinsdag. Dat was de avond van Nederland-Duitsland. En ik denk dat de schatting van de politie, die het dus heeft over $1 miljoen, niet te laag is. We hebben ervoor gevoetbald. En we weten allemaal dat de halve finale was de finale. We hebben 2 finales gespeeld. Vandaar dus dat grote feest, dat onvergetelijke feest. Bedankt. En we zullen het nooit vergeten. Ik denk dat Amsterdam een heel mooi afscheid kan geven aan de Michels. En dat is het lied. Rinus bedankt. Rinus bedankt. Samen zijn we sterk. Eendracht maakt machtig. Hoe een klein land groot kan zijn, is dat niet prachtig? Nederland, oh Nederland, jij bent een kampioen. Wij houden van Oranje, op zijn daden